Welkom terug. In dit filmpje gaan we The Rituals 3D Advent Calendar unboxen. Vergeet niet te liken en ook misschien abonneren. Als je wilt dit als een cadeau geven, dat is heel netjes gepakt. Ik heb de banner eraf gehaald en nu ga ik de strik eraf halen. Die strik is heel handig, die kan je nog een keer gebruiken. Heel cool, toch? Oh, kijk binnen. Dat is gewoon, oh. Deze adventskalender moet je zelf in elkaar zetten en we gaan kijken hoe lang het duurt. Het eerste wat wij moeten doen is alles eruit halen. Hier zien we een Scan Me instructiefilmpje en dat ga ik nieuw kijken. Nu begrijp ik alles, gaan we beginnen. Kijk, er is een houten doosje met kerstlight op die doosje en die moet je open doen. Dan heb je stickers, die zijn belangrijk, ik laat je nu zien. Maar hier, de hoofdcomponent is een kerstlight. Ik zie ook dat heb je 2 batterijen nodig. En dat hebben we niet gekregen. Ja, heel raar dat wij geen batterijen hebben gekregen. En die is aan. Gaan we heel netjes plakken zoals instructie dat zegt. Op die rondjes moet je de stickers plakken. Dat doe ik nu. Zoals jullie zien, nu ben ik klaar en dat duurde alleen maar 30 minuten. Deze moeten we zo heel mooi. Ik ben zo blij. 15, waar is 15? En hebben we deze beauty, maar dat is het niet. Kijk, even de gordijnen dicht. Nu zie je wel wat effect, maar ik denk als het avond is, dan zie je het licht in de ramen van allemaal die huisjes. Eerste dag, dat is een zondag en we krijgen een kaars van de Rituals en dat is Sweet Jasmine. Die ruikt geweldig. Als tweede product hebben we een Ritual van Sakura en dat is een kamerspray. Gaan we die ruiken. Ik denk dat het een sample size is, omdat die zo klein is. Ja, en Ritual van Sakura, dat is een Cherry Blossom en Arise. Dat weet ik al van andere producten. Oh, die ruikt geweldig. Niet in mijn ogen. Oké, het derde product. Ik heb eigenlijk geen idee wat dat is. Gaan we liever kijken. Oh, dat is een doucheschuim. En dat is Limited Edition Serendipity. Ik vraag me af, wat is de geur? Sacred Oils Elixir. Oeh, ja. Ik doe altijd hetzelfde fout. Ik druk te veel. Omdat er komt een hele veel schuim naar buiten. En die is heel lekker. Die ruikt als een shavingsgel van je man. Ik denk dat bijna elke schuim zo ruikt. Maar ook een heel mannelijke geur, denk ik. Het volgende product hebben we een handlotion gekregen van Ritual van Ayurveda. Hier zie je op de verpakking dat het is voor elke skin type. Die ruikt geweldig. Op mijn handen. Ik hoop dat ook straks voel ik die helemaal niet. Dat zou ik willen, toch? Maar ja, die blijft nog. En misschien heb ik te veel gepakt en daarom. Je moet niet te veel meteen pakken. Ja, die ruikt heel lekker. We hebben een hele mooie roze kleur. En hier zegt hij Made with Love. Ja, deze is de kleur van love, toch? Die is bijna ingetrokken. Maar gaan we niet wachten. Ik heb het gevoel dat het een kaars is, omdat het zo zwaar is. En ja, ik heb gelijk. Imperial Rose. Oh, ik ruik bijna niks. Hier hebben we Sweet Jasmine. En dan ruik je meteen wow. Maar hier ruik je bijna niks. Nummer 6 en dat is onze eerste boom. Heel benieuwd. Dit is een klein sample size van een body spray en dat is van Ritual of Holy met een Spring Love White Lily en Peach Blossom. Ik denk dat het is een teenager collectie. Ja, precies de geur van de Ritual of Holy. Ik heb al eerder een doucheschuim gehad van Ritual van Holy. Ja,
Die ruikt precies hetzelfde. Dus dat is een Lily and Peach. Dit is weer een doucheschuim en dat is van The Rituals of Oud. Ik denk eigenlijk dat is een mannelijke geur. Een mannelijke ritual. Omdat er staat dat er patchouli in zit. Ik probeer deze keer niet te veel uit te doen. Oké, dat lukte me. En ja, ik ruik meteen. Maar oh, weer een heel mannelijke geur. Oh, nee. Patchouli, ik vind dat niet leuk. Nee. Oh. Ons 8e product is van The Rituals of Mare en dat is een body oil. Die hoeft je ook niet uit te spoelen en voor het gebruik ga je die heel goed schudden. Het zegt 10-15 seconden. Hier zegt Energize Your Soul. Dus ik verwacht een heel energizing weer geur, maar gaan we zien. Met een heel lekkere geur. Deze vind ik geweldig, maar helaas hebben we een sample size gekregen. Oké, gaan we verder. Nee, ga iets heel lichts. En ja, heel licht. Dat is een Ritual van Namaste en dat is een Glow Radiance Anti-Aging Serum. Ik denk dat het een heel duur product is. Daarom is het zo klein hier. Deze is een super anti-aging serum en die is zoals ik al zei wel duur. Als je dit monster leuk vindt, dan ga je dat verder kopen. Nummer 10 hebben we weer een heel klein product en dat is een body pillow mist voordat je naar bed gaat. Dat is van Ritual van Jing en dit is met een geur van lavender. Elke sleeping mist is met een geur van lavender. Die ga ik niet gebruiken, die heb ik niet nodig. Deze gaat meteen als een cadeau. Ik denk dat jullie allemaal wel weten hoe lavender ruikt. Nummer 11 hebben we iets van de Ritual of Hammam gekregen. En dat is een Nourishing Shampoo. Gaan we ruiken. Dat ga ik zelf ook gebruiken. Het staat op de verpakking dat er argan oil en shikakai in zit. Ik weet niet wat dat is, maar het ruikt een beetje naar honing. Ja, een plezante geur. Op nummer 12 hebben we weer een kaarsje. Dat weet ik al. Welke geur krijgen we nu? Geen idee. Oris Mimosa. De geur is niet zo sterk. Daarom ruik ik die niet. Kan ik nog jasmijn ruiken? Ja, jasmijn ruik ik. Dit is een Ritual van Samurai en dat is een Shower Gel Sport. Het is een ice shower gel. Het is een heel energizing geur. Ik denk grapefruit. Ik vind dat eigenlijk een heel cool geur. Ga ik zeker gebruiken. Ja. Oké. Maar weer een sample size. Heel klein productje. 14 hebben we iets heel lichts. Oké. Dat is een glove. Ik denk dat deze handschoen is om je lichaam te scrubben tijdens het douchen. Hier binnen hebben we een kleine label en daar zien we dat het gemaakt in China is en dat is 100% polyester. Dus ga ik af en toe gebruiken en dan weggooien en geen spijt. Ja, op dag 15 krijgen we weer een doucheschuim van Ritual of Ying. Dat is een calming doucheschuim. Wij hebben al eerder wat van de Ritual van Ying gekregen. Dat was een pillow mist, pillow sleeping mist. Het ruikt een beetje met lavendel. Oh, weer heb ik zoveel gebruikt. Die ruikt rustig. Ja, rustiger dan andere geuren. Het is interessant dat twee producten van hetzelfde lijn, Ritual of Ying, ruiken anders. Eentje met lavendel en die andere met jojoba. Dus dat wist ik niet. Ik dacht dat als het één lijn is, dan ruiken ze hetzelfde. Blijkbaar niet. Het 16e product hebben we een kleine sampletje van zeep en dat is Ritual of Karma. Ja, het ruikt oké. Dat is zeep voor je lichaam, dat denk ik. Nee, het is handzeep. Vooral voor je handen. Oké, maar weer, het is een heel klein monstertje. In het huisje nummer 17 hebben we weer een doucheschuim gekregen en dat is Ritual van Holy. Ik denk ik heb al eerder over gepraat over deze doucheschuim. En eigenlijk heb je een beetje andere geur dan die
mist. Was het een body mist? Ja, dat was een body mist. Deze ruikt met flamingo flower en pink grapefruit. De kleur is een beetje paars. Oh, huh? Die verdwijnt meteen. Waar? Oké, nu heb ik weer te weinig gedaan en die verdween meteen. Maar die ruikt, ja, zoals ik dacht, die ruikt heel lekker. Het volgende product krijgen we een Ritual of Karma en dat is een body scrub. Dus dat gebruik je tijdens douchen. Een heel kalmerende geur. Dus eigenlijk zie je dat Ritual of Karma en Ritual of Yin, ze zijn allemaal kalmerend. Die ruikt met white tea en ik denk eigenlijk deze is de tijd wanneer je gaat deze handschoen gebruiken. Nummer 19 krijgen we weer een kaarsje. Ik hoop dat het een laatste kaarsje is en dat is met geur van Jade Wine en wijn is deze kerstboom. De geur is heel sterk en ik vind een heel bizarre maar ook leuke geur. Of ja, sorry, lekkere geur. Hier krijgen we een klein sampletje van de Ritual of Tulip and Japanese Yuzu. En dat is een Amsterdam Collection. Een heel mooie verpakking. En dat is een body mist. Gaan we dat ruiken. Heel subtiel. Ik denk weer snel gaat het weg. Ik vind dat heel verfrissend, weet je. Als het zomer is ga ik dat heel lekker gebruiken. Oh nee, 21 krijgen we een Ritual of Sakura body cream, maar dat gebruik ik niet. Ik heb al eerder deze crème thuis gehad, maar die gebruikte ik niet en ja, dus deze keer zal ik dat ook niet gebruiken. Wel een lekkere geur. En nu open ik de laatste boom, dat is 22 en dan hebben we iets dat ik gebruik ook niet. Ik heb dat al vorige zomer gekregen als een cadeau bij een aankoop van wat. En dat is de Ritual of Karma Soul Shimmering Body Oil. Dat zal ik misschien lekker tijdens de zomer gebruiken omdat er shimmer in zit. Maar ook misschien met oud en nieuw. Ja, dat is een idee met oud en nieuw dat gebruiken. Ja, wel meteen zie je shimmer. Eigenlijk, ik moest dat gewoon deze zomer naar Turkije nemen. Maar dat was ik vergeten. Ene laatste product krijgen we geurstokjes voor je huis. En dat is Ritual of Yin. Hier hebben je een heel kalmerende geur. Dus hoe werken die stickjes? Die doe je in een flesje met heel gevaarlijke vloei. Hier zie je. Oké, en dan absorberen ze het water. En krijg je heel lekkere geur in je huis. En ook subtiele geur. Het laatste product, denk ik ook het duurste product, is Eau de Parfum. En dat is een Rituals van Hanami. Hebben we een Seal of Quality. Oké. Niks is hier gesealed. Maar hier krijgen we wel Seal of Quality. Ik ruik bijna niks. Daar krijg je bijna geen geur. Oké, ik heb geen idee. Misschien rozen, maar ook bijna niks. Het is weer tijd om mijn conclusie te geven. Ik vond deze kalender niet zo leuk. Er zijn een paar redenen. Ten eerste, ik denk dat wij krijgen gewoon bijna precies de waarde wat wij betalen. 90 euro. Ik denk eigenlijk dat is te veel voor wat we krijgen. Heel veel producten van dit zijn sample products en dan kun je dat gewoon als een cadeau in de winkel krijgen. Dat vind ik niet leuk. En ook 4 producten heb je kaarsen. Ja, het is geen kaarsenkalender en ik vond het niet heel leuk. Dat de producten ook herhalen zich. Krijgen we 4 doucheschuimen. Dan krijgen we 3 body mists en 2 body oils. Dus heel veel herhaling. En dan ook bijvoorbeeld krijgen we een shampoo. Maar dan daarnaast zit er geen conditioner. Dat zal ik persoonlijk leuk vinden. En ook redelijk. Als ik shampoo gebruik, gebruik ik altijd een conditioner. Dus waarom zit er geen conditioner? Ja, gewoon heel random producten. Ik zou meer een line doen.
Zoals scrub crème en douchegel van hetzelfde lijn. Nu hebben we Ritual of Karma. Dat is scrub. Maar dan hebben we geen Ritual of Karma shower gel. Ik ben eigenlijk een fan van de Rituals. Ik vind allemaal die producten geweldig. Ik koop ook die producten. Alleen maar ik denk dat deze adventkalender is iets dat ik hoeft niet te kopen. En jij als je bent een vast klant van de Ritual, je hoeft deze kalender niet te hebben. Want dan krijg je geen waarde van. Dat denk ik. Oké, wat vind jij daarvan? Misschien vind je dat eigenlijk een hele leuke adventkalender. Dan waarom? Laat het me weten in de reacties hieronder. En verder, ik wens je een mooie dag of mooie avond. Doei!